end up with thick blood, they end up with low cholesterol. Because genetically we can't cope with test levels that high. There is some conversation around, I don't feel great, but do you not feel great because your hormones, or do you not feel great because you're stressed? Because you don't sleep well? Because your mental health's a sack of shit? Because you spend your life on social media and you don't live in a real appreciation for who you are? Or are you feeling like crap because your hormones are low? They're two very different things. So I have no issue with anything being done as long as you justify it with the truth and accept the responsibility that comes with that. I used a huge amount of drugs. I got to an insanely large body mass and I destroyed my health in doing so. I have no regrets at all, and if I was given my time again, I would do it the same again, because that's what's put me where we are to now, and I took those risks full knowing what the consequences could be. And that's my whole issue around any drug use. As long as you're willing to accept the consequences and you go into it with knowledge, I have no judgment on what people do. What I don't like is justification for drug abuse. You do not run a TRT at 200 milligrams of testosterone and 100 milligrams of primo. That's a cycle. You call it what you want, that's a cycle. TRT is to maintain healthy natural ranges because testosterone replacement therapy is what it is. You can do more, but don't try and hide it for something it's not. Because when you label these things as TRT, you then start to accept them as being the norm, the baseline, and you don't accept them for being above what they are, therefore you don't give it the respect it needs. And that's what ends up biting you on the backside 5 years down the line. Een vraag voor Jack en Dave. Ja. Over bloedwaardes op moleculaire basis. En ik heb dus ook een vraag. Waarom is het ook belangrijk voor mensen die dat wel zijn om bloed te testen? He asked why it's important for natural athletes to test their blood work. You want to go first? Yes, so naturally you are creating less risk. But you can still optimize where you are based on the feedback of what you get from bloods. And one thing that's actually common in natural athletes is low hormones. Lots of exercise isn't productive to high testosterone levels, it's actually counterproductive. So the impact of not doing blood work is less, because it's not as crucial from a health point of view, but it will help to optimize what you're doing in moving forward. One simple thing is urea. So urea is a measurement of actually the consumption of protein, as in your body's consumption of protein. If you have a urea of over sort of 9 or 10, the chances are you're actually burning protein for energy and not burning carbohydrates. So a very simple lesson from that is, I need to lower the protein, I need to increase the carbs. Because I'm actually using protein as an energy source rather than carbs, which is what I should be doing. So you can get feedback like that. You can get feedback more on over-supplementation. You know, B12 is too high, vitamin D is too high. It's not really going to have an impact on health, but it will have an impact on your pocket. Yeah. So there's things like that that you can use it for as a natural, but yeah, it's not going to be as crucial from a health point of view. Ja, je krijgt gewoon voor jezelf ook, om dat een beetje aan te vullen, je krijgt voor jezelf ook een helder inzicht van waar zit mijn bloedwerk nu. Maar je kunt ook misschien bepaalde klachten die je hebt, kun je ook een beetje zien van je bloed. Oh, daar komt het dus vandaan. Want dit heb ik al een hele lange tijd, maar ik zie aan mijn bloedwerk, oh, dit is uit balans. Dit is uit verhouding. Dus dan leg je ook meer de vinger erop van, hey, dit is het. En dan kan je ook aan de slag daarmee. En je eigen testosteronproductie kun je ook op allerlei manieren optimaliseren. Alleen als een natuurlijk atleet is het vrij lastig wat hij vertelt, omdat je continu veel stress op je lijf legt. Dus zo kun je eigenlijk als natural athlete gaan kijken naar jezelf van, hey, waar zit mijn gezondheid nu? Je kunt linkjes leggen tussen dingen zeg maar, waar je last van hebt of wat dan ook, maar ook van, hey,
hoe kan ik mijn gezondheid nog meer optimaliseren? Want hoe gezonder je fysiek is, zeg maar, je intrinsieke gezondheid, hoe beter je ook oogt, hoe anabolen je bent, zeg maar. En hoe meer het je lichaam groeit, want je lichaam is een gezonde staat. Als je lichaam continu in een overmatige gestreste staat is, dan breek je eigenlijk alleen maar af. En daar? How do you do that? Sorry, Harry. I'm okay, yeah. Zijn er nog meer mensen met vragen? Zie je jou vragen? Je hebt toch een professie? Ja. Laat ik wel eens bellen. Hoe ga je om met professie? Sorry. Nog één keertje, sorry. Hoe ga je om met professie? Hoe maak je professie als je het lichaam het natuurlijk gevoelig is? Ja, dat is kijken gewoon voor een persoon van wat ik doe is een trainingsschema zet ik in, maar ik kijk ook altijd op een fysiorelateerde manier van hey, welke beweging geven jou klachten? Waar heb je die klachten? Weet je? En dan ga je daar ook weer uitsluiten van hey, kan ik dat, bijvoorbeeld voor je quads. Je kunt geen squats maken, maar je hebt bijvoorbeeld wel extensions. Heb je minder druk op je kniegewricht wat je hebt. Dus je kan wel je quads stimuleren, maar een squathouding bijvoorbeeld, dat werkt niet omdat het lengtepositie is. En alle lengteoefeningen geven je irritatie in je kniegewricht. Dus zo ga ik bij de mensen kijken als ik blessures heb van hey, wat heb je? Welke beweging geeft klachten? Welke oefeningen geven klachten? Oké, we hebben meer tools in de toolbox. Ik zet dit in voor dezelfde spiergroep. Hoe gaat dat? Hey, werkt? Top. Weet je? En ja, zo ga je een beetje daarmee werken, zeg maar. En het kan ook zijn, heel vaak mensen die overmatige klachten krijgen, is omdat ze gewoon veel te veel trainen en slecht herstellen. Dus niet genoeg rust pakken. Dat zie ik ook bij heel veel mensen die bij mij komen met coaching. Jack, ik wil 6, 7 dagen in de week trainen. Ik zeg, joh, maar wanneer stop je een keer met trainen en recovery? Je kunt maar stimulus gooien op je lijf, maar je lichaam wordt op een gegeven moment niet adapteerbaar. Je lichaam gaat downhill. Wat je eigenlijk wil is voldoende je rust, balans hebben tussen je rust en training, zeg maar. En hoe meer jij rust hebt en dat je rust optimaal is door middel van je slaapfrequentie, dat soort dingen, circadiaans ritme, hoe meer dat jij belastbaar bent ook als training. Zeg maar. En als jij dus negatieve klachten krijgt, kan het misschien zijn van hey, misschien moet ik niet 6, 7 dagen in de week gaan trainen, bouw ik het terug naar 5. Pak ik om de 2, 3 dagen pak ik een dag rust, of als ik het nodig heb, ga ik gewoon goed op mijn rust zitten, dus fysiek niks inspannends, gewoon lekker relaxen, goed slapen. Volgende dag kijken wat gebeurt er. Gaat er in door die week heen, hey, de klachten zijn weg, dan weet je, dan ben je te overmatig gestrest. Dus zo ga je een beetje fine-tunen. Herstel is gewoon ontzettend belangrijk om te groeien, dat kunnen jullie denk ik ook allemaal over vertellen. Ja, het is ook, want wat voor blessures heb je dan over? Ja. Ik heb zelf last van rug, onderrug, maar ook gewoon als ik zwaar getraind heb, dat mijn aanhechtingen ook heel veel pijn doen. Ja, Ik slaap dan de hele nacht slaap gewoon niet, omdat ik gewoon ontzettend veel pijn heb. Ja, want het is, dan moet je ook naar de manier van trainen kijken, want iedereen begint gewoon met de basics. Dus gewoon normaal bankdrukken, skull crushers, squats, dat soort dingen. Maar iedereen is anders. Iedereen is anders biomechanisch gebouwd. Dus een heel makkelijk voorbeeld die ik van mezelf heb gemerkt. Vroeger dacht ik krijg nooit gewrichtspijn, nooit elleboogpijn, nooit kniepijn. Dus ik deed gewoon alles zo zwaar mogelijk. Vooral skull crushers altijd. Die oefening, op het begin is heel leuk en je kan die op een gegeven moment heel zwaar. Maar op een gegeven moment dacht ik van, hé, wacht even, ik heb gewoon in één keer pijn in mijn elleboog. En dat bleef aanhouden na de training, voor de allereerste keer ooit. En toen dacht ik van, hoe kan dat nou? Ja, ze zeggen wel dat het altijd pijn doet, maar dat is toch gewoon omdat die persoon... Ja, alleen het komt omdat mijn skull crusher, dus die stang heb je zo, alleen kijk op mijn elleboog, die gaat naar die kant. Maar het gewicht gaat recht naar beneden met de zwaartekracht. Dus er komt een hele rare kracht op die elleboog te staan. Dus wat moet je dan bijvoorbeeld doen met één arm de kabel, dat die kabel precies recht op de elleboog loopt, dat je dan precies dezelfde beweging maakt, maar dan in lijn met hoe het gewricht werkt. Het gewricht kan alleen maar van deze kant naar deze kant, maar niet geen enkele andere kant. Maar als je daar jaar in jaar uit die rare spanning en die torque op de gewricht krijgt, op een gegeven moment word je wakker en dan in één keer heb je voor de eerste keer last. En je vraagt je af, ja, maar ik heb er niks anders gedaan. Nee, het komt door die opbouw van jaar in jaar uit dat doen. En dan moet je kijken, wanneer voel ik die pijn en welke oefening heb ik gedaan die niet biomechanisch zeg maar echt kloppen met de beweging die ik met de functie van het gewricht. Dus ja, ook bij mijzelf, ook een squat bijvoorbeeld. Ik weet, bij mij zijn de enkels helemaal niet flexibel. Op het moment dat mijn enkels stoppen, het enige wat nog kan bewegen is je onderrug om verder omlaag te gaan. Ja, ik heb ook echt enorme onderrugblessures gehad.
En dat is nog één keer gebeurd en dan gaat het nooit meer weg. Zit dat dit in je mind dat je niet verder durft te gaan dan? Precies. Je lichaam gaat wel van ja, ik kan het werk, maar je durft dan ook niet verder. Dus, omdat je weet dat je de blessure gaat krijgen. Ja, maar er is ook een reden dat je bij die oefening een blessure krijgt. En dus het kan het. Kijk, je moet altijd naar je uitvoering kijken. Als het echt ligt aan hoe jij ingesteld bent als mens, moet je gewoon een andere oefening doen die beter past bij jouw natuurlijke beweging. En dan komt er in één keer een natuurlijke kracht door alle gewrichten zoals het hoort te werken. En dan in combinatie met natuurlijk het opbouwen van het gewicht. En probeer pijnloos te trainen. Op het moment dat er pijnsignaal ontstaat, ontstaat er een ontstekingsreactie en dan gaat het eigenlijk een soort domino-effect wat niet weggaat, ook al doe je andere oefeningen. Dus ja, er zijn nog heel veel dingen over te zeggen. Ja, maar... ik kan nog wel een beetje wat vertellen. Kijk, een spier heeft een orgo en een insertiepunt. Het orgo-punt is dichtstbij het lichaam, een insertiepunt is vers van je af van je lichaam. Wat je eigenlijk wil hebben is dat die orgo en insertiepunten met elkaar in een lijn liggen. Als daar een bocht in zit, dus zeg maar met de arm, wat Wesley net mooi vertelde, dus die arm staat niet in een goede positie, krijg je eigenlijk een hele rare bocht. Maar jij vraagt om die spier om te verkorten. Dus wat gaat het doen? Op een negatieve manier trekken aan het gewricht. Doe je dat chronisch, kijk 1 of 2 keer kan het gewricht wel hebben, ook afhankelijk van de weerstand die je gebruikt, een time and attention. Maar ga je dat chronisch doen, dan krijg je microtears en dan heb je tendinitis te pakken. Weet je, en een voorbeeld bijvoorbeeld bij Wesley, ook met als jij een probleem hebt met je enkelmobiliteit. Kijk, als je een squat pakt, en je gaat squatten vanuit hier, ga ik mijn rug in gooien. Als ik een heels elevator doe, dus ik zet bijvoorbeeld 2 schijven onder mijn hakken, en doe hier, kijk eens wat mijn rug doet. Mijn rug is gewoon recht. En ik verleng helemaal volledig mijn quads. Mijn spine blijft recht, dan kan je een spitmachine doen, en een hack squat, maar mijn rug blijft recht. Dus die werfkloten, die kunnen gewoon de druk handelen. Maar ik heb dus wel die enkelmobiliteit om zee geholpen door mijn setup een beetje aan te passen. Dus zo kun je ook een beetje kijken van, hey, wat zijn de functies van de spier en hoe kan ik oefeningen inbouwen zonder dat ik klachten krijg. Nog een keertje, sorry. Zijn er zo? Ja? Het zou kunnen oxidatieve stress wat je hebt op je lijf, maar ook bijvoorbeeld orals, wat Dave ook vertelde. Orals hebben natuurlijk ook gewoon heel veel impact op je verteringsstelsel. Het moet afgebroken worden, doet vaak wat met de maagleiding en wat ga je dus krijgen? Verteringsklachten. En dat is heel vaak wat je hoort ook bij bodybuilders of atleten die orals gebruiken. Hun eetlust die crasht, zeg maar, al dat soort dingetjes. En ook omdat die lever gestrest is, dus op een gegeven moment heb je daar dus in dat je dus die klachten gaat krijgen met je verteringsstelsel. Dus je moet echt weten van, hé, wat beïnvloedt het en waarom zet ik het in? Is het wel nuttig om een eilig te nemen, want het gooit een progressie weg, want mijn hele verteringsstelsel gaat out of whack. En als jij in een bulkfase zit om aan te komen, wat is het meest belangrijke? Dat je verteringsstelsel goed loopt. Want hoe meer nutriënten jij kan absorberen en op kan nemen en ook spierglycogeen kan opslaan, hoe anabolisch staat dat jij zit. Zeg maar. Okay? Yes. We've seen the ear of the bubble gut. Oh yeah. And is that a direct result of diastasis? Well, I think it's diastasis caused by the bubble gut. Basically, it's literally what happens when you get pregnant as a woman. Because my girlfriend has gotten pregnant and she had that exact problem, where you actually saw the abs sort of separate to make room for the womb to grow, for the belly to grow. The same happens with bodybuilders who don't have abdominal control, so they literally let it hang out, weakening those transverse abdominis muscles and then the rectus abdominis muscles on top, causing that gap in the middle. But also, if you continuously eat a lot of food, it literally stretches that tissue out, and just like an elastic band, if you stretch it for a long time, it starts to become weak. Then they are like, I can't imagine it myself, but they're always saying, I can't even pull in my stomach even if I wanted to. And for me, it's always been a natural thing because I never pushed myself that far. But I can imagine if you push yourself that far for year after year, it will bloat your stomach. It will weaken the transverse abdominis muscle responsible for pulling in the stomach, and it will widen the abdominals to make space for that stomach. So it's like a domino effect that is very difficult to reverse. I think it's a few things as well. I think it's the age of the machine. The machine. The longer you do it. No, because most gyms now are machine based. You go back, right, Jackson, Ronnie Jackson. Dexter Jackson. No, the other, Johnny? Oh, Johnny Jackson. Johnny Jackson. Yeah, yeah.
Powerlifter come bodybuilder. Yeah. Why doesn't he have a bubble gum? Because the fucker squats. Yeah. He deadlifts. He has to use core control in the lifts he do. He doesn't sit on a machine and do this. No core engagement. No need for core to work at all. Lack of core control. Using insulin. Not in the sense that insulin increases the gut, but 1,000, 1,500 gram carb loads. Day before stage. Huge amounts of food being pushed into a body using insulin to utilise that food. But it's still all got to go in the stomach. Also increased IGF levels. Yeah, but, HGH and yeah. I don't think there's a growth of the stomach in the sense of insulin and growth use, but there's a growth of the stomach because it increases the capacity of food which can be rammed in. Plus bodybuilders are bigger than they've ever been. Yep. 300 pound on stage was never heard of. Arnold was 240s, and he was the biggest thing around. You've got amateurs stepping on stage at 290 now. All right, they might not have the prettiest physique, but they've got the size. Yep. Huge amounts of food and a lack of old school core engaging training. We live in a machine age, you know, and as a result, the core isn't used in exercises. And when's the last time you saw someone doing overhead press? Standing overhead press. Yeah, if you want someone to engage the core, do a I stand. have a CrossFit gym, so. Well, every day then. Yeah, every day. But we don't do exercises that work our cores in conjunction with movement. You know, there's been a shift, and now even super heavies are doing core work and they're doing core control work in the off season, so they can pull vacuums now and they can hold the stomach. But we had a generation of equipment-based trainers that weren't using the fundamentals of squat and dead and like overhead pressing and things like that to control their cores in the exercise, so they built no core control. That's the single biggest factor to me, is the lack of using your core in training. And also people that like to push too hard, that want to go really fast, you know. They may